Sonando conta, welkom. Bom venir conosco plataforma entrevista ku. Danke por seguir-nos ave um dia mais. Danke por nos e honor de porta de casa, de sala, de telefone. Tudo caminha ku bota seguir a plataforma entrevista ku. Ave nós estamos conversar com vídeo show aqui na Holanda. Anto também participar para a eleição de Tweede Kamer. Sim, mas dia esnanco já tinha coragem para fazer que menos meses de banco de atenção e de plataforma aqui também. Maneira você nós está cobrindo tudo coisa, está se tudo coisa conversar, com tudo gente que tem interesse para nós conversar com ele mais claro. E não tem cara desconhecido. De ano passado nós segui conversar com ele, junto com sua amiga a Nicole, estava de dois estudantes preocupados, dois estudantes que alaga sinti que não tem para dentro. Anto agora que isso é a oportunidade para dentro da política aqui na Holanda e esse é o que tem que dois man duro. Isso agora, primeiro que nós é meio dentro da câmera da mira. Essa aqui, não é onde nós temos. Isso aqui, a câmera da boa aqui. Um rato assim aqui. Até aqui. É movimento DENK aqui na Holanda. Mas claro, não está um desconhecido, o seu líder Farid trabalha eleição para a Tweede Kamer proximamente, então eu mira bom, está passando de 1, 2, 3 e na número 6 nós temos Isaura Carilho, me tenho bem que ajudar-me a mencionar seu nome de maneira mistrita. Nós temos uma grande GMS, ele explica-nos que ela estudia tudo isso, para nós também conversar com o MS aqui, explica um pouquinho mais. Combine esta denk. Isaura, conta bem, welcome. Boa noite. Conta, Cubo. Muito bem, um pouquinho cansado, para nós tem. E cansador de campanha? Sim, do trabalho também. Trabalho tá seguir. Trabalho seguir, sim. Isaura, já você começou a conversar com o Botaba, está acabando o estúdio. Não acaba hoje aqui, não? Sim, mas studeer af die tweede master, denk ik zo, maar augustus. Ok. Kiko Bahal, Kiko estava estúdio que acaba hoje aqui? Ik studie mijn global conflict in modern era. En maar eigenlijk mijn tweede master. Dus niet een master in science, maar een master in arts. Ok, nice. Contento que tem dessa aqui. Mas, claro, mas de nós ainda não profissionalizar na minha, mas meu. Segundo para passar tiro na corção, não? Mas een campagne chiquina, zo. Pero Ok. ese está conscientizando over die lokale comité's na Holanda. En vooral kunang stemrecht na Corsal também. Sim. Então, qual vai querer ação de na Copa Pegune? Hopi bom, Maya, hopi support, nangalanta e campaña for panos bis hindi na. Dus Maya ese, Maya hopi sustain. Ok. Mas que bikin stemrecht, pues nós temos papel de budget. Pero bangun ti que diba como bem bascorre para parte de denk. Eigenlijk, Makumi Satrapa denk Tweede Kamer, dus Luna Passaan, denk oktober. Maar een beleidsmedewerker die bij dossier die buitenlandse zaken, justitie en veiligheid. Want eigenlijk op basis die capaciteit na kuma mostra na puntra mi papara rivalista. Want eigenlijk ik weet dat het pa mi un practice what you preach moment. Si mi echt que pa nos judi corsao sali dilanti, anto hende pira más consciente over die stemrecht. Maar ook jongeren en jongvolwassenen. Ja, ik denk hoe ze oportunidade con nga dunami. Sì, però mi ti immagina che tava un dos tres balanda bisa si mi ta sia paso. Se mi nota ki buka, botava ta de nos entrevista do minha bota mira bota tem paixão política, pero tava ta dembo planes nan para parte de um partido político ao outro. No, pero ja, ma queda pensa, ma papi ko hope di mi amiga na mi mayor nan tame. Anto mi di si Jos de nami a chance aqui, anto mi basta sustain di mi omgeving. Why not? Toch? Ja,
Ja, seguro, seguro, seguro. Kiko denkt para pe. Denk sowieso dat un partido que está gericht gelijkwaardigheid die comuniteit. Mhm, En ja, de onderscheiding tussen Denk en andere partijen is dat ze sowieso veel diverser zijn en veel meer kijken naar achterstanden van de niet-westerse gemeenschap in Nederland. mhm, Ja. mhm. So, bota hanya bo mes dingen sei, bota sinti ko paso abo go dos master, bo not yung achterstand. Ken men di, Nee. bota hanya bo mes dingen filosofia di denk. Sí, sowieso ku nos mira uni e protest nang mas grande na Holanda e BLM protest. To nang mira ku eigenlijk otro partido dan no echt tiende que nos estaba avisando tijdens die protesten. Nos avisa, nos que más representatie, meer aandacht voor bepaalde zaken, ook bijvoorbeeld de geschiedenis. Mira, otro partido dan, ja, ze geven het geen prioriteit. Sterker nog, als je kijkt naar de lijsten van andere partijen, is het bijna even wit als de vorige verkiezingen. En ik denk Mhm, dat als je echt verandering wilt, dat het tijd wordt dat de politieke arena in Nederland diverser wordt. En Midaya sowieso, eigenlijk dan bastante triste ding koninkrijk, nos no ting hende die Caribe ding e politieke arena die Holanda. mhm. Award kita ba tayo motivo segundo kung nós não tínhamos den política arena da Tweede Kamer atualmente. Kita já som bota aqui. So, olha me contar, se identificar com a ena na por conta que o abo não tá assim mesmo cos. Of abo não laga nas mesmo cos com abo. Nita kere kuting dos cos, nos nota sali bilanti, ta nos Mhm, comunidad mes, ta tiki onzichtbaar na Holanda. Also die dos, we krijgen ook niet de kans. Hè? Je ziet vaak dat als we als donkere mensen überhaupt al op de lijst van politieke partijen staan, staan ze heel vaak gewoon heel laag. En op mhm. onverkiesbare plekken. Ja, Sim, sim. Agora nós temos problema mais, roupa grande, segundo que tá vai votar. sí, Então, sí, segundo está aqui pelo qual definitivo. a babé assim na corção para conscientizar nós ainda não passou. Roupa de nós não sabe na corção nós por votar para a Câmara na Holanda. Sí. Menos de Koninkrijk, si babi Holanda pa 10 anos of mais, boting het direito para votar, ook al woon je op Curaçao. Want er zeker mensen, eigenlijk, die een comunidad bastante grande, moet ik sowieso rond de 50.000 mensen op Curaçao die stemgerechtigd zijn. Ok. Nos comunidad mes na Holanda, daar rond de 200.000 mensen die stemgerechtigd zijn. Dus is zeker mensen, nos volante, nos partido anti-Ana aan de drente politiek. Zien hij voten die nu en meer, maar eigenlijk, of een witte Nederlander. Anto nos no Sim. está diciendo, nos no usa is stemgerechtigheid. Anto ja, dat betekent dus ook dat in de politiek er geen aandacht wordt gegeven voor bepaalde zaken, zoals de gelijkwaardigheid in het koninkrijk, onze koninkrijksstudenten, de Antilliaanse gemeenschap. Uhum. Ora Bobby sa sine, significa que nós ainda não mesmo mais consciente de força que nós tem para por cambio coisas não em certa direção, do já se usa não direito de voto. Então, de caso aqui para votar Pablo como de nós sangue não rivalista. Sí, sowieso, Anto niet te keren, dat speelt ook mee. Dus era son con una nota buta nos riba un hoge positie rivalisten na, tapas o nos nota en voto. Dus een partij gaat er niet per se op vooruit als hij een Curaçaoenaar of iemand van de Caribische gemeenschap in de top 5 zet. Want die gemeenschap is gewoon heel moeilijk te bereiken. Terwijl wij heel veel kracht hebben. Ik bedoel, 200.000 stemmen, ja, daar kan je een partij onafhankelijk mee oprichten. Juist, juist. Kon denken para den peilingen nou wat ik por spelen ko abo tot in de Tweede Kamer na nummer 6. Sí, a mí te quiero que sowieso mi te drin te tweede kamer. Maar ik denk dat peilingen intern rond de 4, 5 zetels. De te spera ku voorkeurstemmen. Het is 1700, 500 stemmen. Dat ik er wel in kom. Nos kom inderdaad Ok, met die maas. Dus ons sporen is sim. niet. Sim, significa que nós mesmos vamos estimular nós ainda mais tanto possível para votar para nós mesmos ainda não. Sí, sowieso. Sim.
Como também colhe a campanha na Holanda? Nós ainda não podemos de mídia e só hora mais agora que já está bem lockdown, então nós vamos de massa de gente, pero como também mídia para esta colhe a campanha na Holanda aqui não? Sowieso met de richtlinien die we social media maar staan doen. Ook para conscientizar jovens en preto riba ng stemrecht eigenlijk riba kiko politika pues nos tura mira invloed die politieke beslissingen riba nos bira anto nos no amira lange termijn economische consequenties vooral anto op je en zaken eigenlijk riba arbeidsmarkt staan aantal jaren achteraan in de rij letterlijk we worden het meest gediscrimineerd. En als het economisch slechter gaat, dan krimpt de arbeidsmarkt ook en dan is er meer sprake van discriminatie. Dus wij gaan het ook heel hard voelen. Sowieso gaan niet-westerse gemeenschappen het heel hard voelen, dat voelen ze al. Dus het wordt heel veel via social media, met die bastante entrevista con plataformen aan die Judy Corsal of Antiano, gericht hebben in gemeenschap Antillas. AWMA is doorstaan, dus zo wil ik de gemeenschap bereiken. Ook via studenten, koninkrijksstudenten die heel erg achter me staan. En hopen dat het bereik zo groot mogelijk wordt. Ok. Vamos esperar bem daar. Agora, na minha ponta, assim, aqui, den aire, que boto espera de nós gente não, durante die show, na Holanda, of não, contrário, que quando não por espera de parte de saúde, assim, imensa dentro da Tweede Kamer. So, para atender que assunto não de niet-westerse mensen, etc. Pero nós problematiek não por tratar outra voor de totalidade. Que boto bisa, is dat het een kost met bij pakken seguro. Sowieso arbeidsdiscriminatie hoor. Wat waar is die van? Ik schrok er zelf van. In de zin van zelfs de Antilliaanse gemeenschap, Antilliaanse jongeren moeten zelf 2 keer zoveel solliciteren als in vergelijking met Turken en Marokkanen. Waar er dus totaal geen aandacht voor wordt gevraagd. Terwijl we wel al 300 jaar onderdeel zijn van het Koninkrijk. Dus sowieso inzet op veel meer lokaal bewustzijn en ook lokale hulp. Van hoe bereik je die jongeren? Hoe zorg je ervoor dat ze toch kans maken op de arbeidsmarkt? Dat ook gemeentelijk aanpakken. De zichtbaarheid van de koninkrijksstudenten. Nos también, ik denk dat die het gaat niet goed met de studenten in Nederland. Imaginabel hoe is situatie die nos koninkrijksstudenten. Rijksminister raad met een papje over die het kabinet Curaçao heeft er ook heel weinig zicht op. En ik vind dat wij via de bestaande instanties van studenten gewoon de eilandstudenten in moeten kaderen. Pleiten voor een aparte afdeling. En ook voor veel meer representatie van die studenten, buddy-systemen. Het is zowel in het belang van Nederland als in het belang van de eilanden dat het goed gaat met die studenten, snap je? Dus het kan niet zo zijn dat we ze naar Nederland sturen en dan ons aqui en ons maakt. Sim, dan ficar com este bem bending, mas tem koninkrijk dan bij pakwa communicatie, die type die área na aqui. Sim, die tresta. Como die? Die tresta sowieso koninkrijksrelaties. En dan ga je een ding, ik commissie koninkrijksrelaties met z'n 10. Maar zijn er 10 daadwerkelijk affiniteit met islam? Affiniteit in de zin van ze komen er vandaan en ze snappen de lokale context. Antomita pinsa miranda het bestuursorgaan moeten er veel meer mensen zijn hier in Nederland die knops ter verantwoording kunnen roepen voor het beleid dat Nederland uitvoert via het bestuursorgaan op de eilanden. Pas zoals Sinos not niet is, komt het beleid alleen op Curaçao al aan nadat het hele beleidsproces al is doorlopen en dan is het bij wijze van al goedgekeurd. Dus daar kan je er weinig nog aan veranderen. Ba conversar den wat gebouw die jaren die en aqui, of último luna aqui. Ba conversar com membro da Tweede Kamer que portata den e koninkrijksrelatie kaba, bot in contacto com an, você com essa que está funcionando atualmente? Sí, mi mes Kamerlid anta un miembro de Commissie Koninkrijksrelaties. Con mi trabajo para UNICEF, maar niet dat in contact con también. Pero en naam tabaku, er mist een bepaalde context, snap je? Het is heel erg vanuit het
praktisch denken van, oh, dit is het kader en zo komt het erbuiten. Terwijl mensen de culturele context vergeten of gewoon ook de echte afstand vergeten. De werkwijze op Curaçao is heel anders dan de werkwijze in Nederland. Zelfs dat de werkwijze op Aruba heel anders is dan de werkwijze op Sint Maarten. Ding Koninkrijk mis, ding Asina tanto ontwetendheid ook. Ik ga er persoonlijk ook echt voor pleiten dat in het onderwijs van Nederland er veel meer aandacht komt voor de geschiedenis van het Koninkrijk. Want het kan niet zo zijn dat onze kinderen Nederlandse geschiedenisboeken krijgen en hun eigen eiland daarin niet in zien voorkomen. En dat betekent ook dat de gemiddelde Nederlander überhaupt niet weet waar het Koninkrijk uit bestaat. Wat ook een beetje discriminatie voedt aan zich al. Sim. Tem algum tema hoje que começa claro está spelen op pisa, por exemplo, COVID, assunto de aceitatie também mais claro, dentro da totalidade, legal was mais app que talvez vale algo assim, né? Sim, na minha ponto de vista, assim aqui. Você verkiezing campagne te pakken die inclusie en acceptatie. Esse é tudo partido tem no programa. Tem algo que você que toch a base de saque não está pensa outro, mas nós panto PC botingo vota para denk de maart próximo. Sowieso. Als je de Nederlandse politiek aandachtig volgt, zie je dat heel veel andere partijen, vooral linkse partijen, want linkse partijen zijn vaak de partijen die inclusie en acceptatie roepen, acties eigenlijk, dat is symboolpolitiek. Nos dura mira situatie die toeslagenaffaire. Un bom ejemplo está PvdA com Asher, partido que suppose sociaal-economisch zwakker in de samenleving, die gewoon het beleid niet alleen heeft doorgevoerd, maar ook goedgekeurd. En die ook tegen moties heeft gestemd om dat te onderzoeken. Nou, dat is een goed voorbeeld. Hetzelfde met D66. D66 zegt heel vaak, we staan voor inclusie en acceptatie. Maar die stemt tegen moties of etnisch profileren door overheidsinstanties tegen te gaan. GroenLinks, Missonkos, weet je? Kijk naar een partij en kijk ook echt naar de lijst en denk van oké, heeft deze partij de boodschap van acceptatie begrepen? Of is het alleen maar divers na nummer 20? Wat heel veel partijen zijn. Ja, maar kom je je zou dat 10 hobbypunten maar kunnen zien bij commissaris wat je me stel algo voor. Zie? Nós sabemos que nós estamos a half uurtje uit, dus we met die massa afspraak. Maar om manhã me hinta, lo me que buscar o iba pro trabalho. Ok, sim, bom. Sim? Nós podemos dar outro trip manhã me hinta? Sim. Ok. Eu me vai reschedule minha agenda para manhã me hinta me se acabou. Na casa, ante hoje me buscar, nós te code vai de na junto. Anto lo me mais chegar na mesa dentro para dentro quando o cantor para com isso aí de trás para dentro. Assim também ainda não conseguir nós conhecer mais de cerca e saber mais quem tá aí frau que de repente muito com sua amiga grava live ou vai live no Facebook. Põe tudo dentro para quieto. Anto depois você anda disperser. Você não está seguindo nós depois você anda você disperser por de Facebook. Sim. Mas me só me pergunta que aqui hora nós propõe amanhã em half 10 nós também live? Sim, half 10 tá bom hora, sim. Half 10, ok. Então vamos buscar o primeiro que sei, nós dá um coffee, acaba nós também live de auto de junto. Sim, bom. Sim. Pero a mim back, você anga vai live, você anga assim, mas por hoje mês, depois de repente você anga vai perder, então para mim surpresa, me tava da busca, eu não digo só, de lista aqui na Holanda, então me queda mané, tá Isaura, então nem me sabe gosto. Manda mensagem para Nicole, puntre seguro se tabo. Assim ela vai. Assim ela vai, então me confirmar. Não sei disso, mim tá me afstudeerperiode, aan toen ik heb het tranen, aan toen Nicola vai cortar back, dus. Sim, correto. Deixa eu mais descrever que não tá. Nicole tá chill na paraíso, sei da verdade. Ok, agora me que vai finalizar o boba vai cortar o último aqui com aba constatar com bahanya cortar. Ora batava tinang último tempo aqui. Ja.
Ja, als ik heel eerlijk mag zijn, Ja, als, dat hoop als, ik wel, want je bent een politicus, dus je moet eerlijk zijn, hè? elke keer als ik in Curaçao ben, ben ik heel blij dat ik van Curaçao kom. Mira, en nos isla un paraíso, libertad. Ehm, ik zie heel veel mogelijkheden. Ik zie dat ondanks COVID, hè, mensen nog steeds proberen te genieten van het leven, ondanks de maatregelen. Of in het kader van de maatregelen. Pero, mita haya ku nos meste ting een tiki mas of emancipatie meste bin ahina dingen pueblo. Het bewustzijn moet nog veel meer naar voren komen. Paso, nos tamira hobby patria talanta. Volgens mij hebben we nu 24 partijen. 27. 27, maar ook bij heel veel partijen hoor je al dat bepaalde dingen erachter zitten. Hè? Eentje wordt gefinancierd door een bedrijf, het andere wordt gefinancierd door een organisatie. En dan kan je jezelf afvragen of dit niet gewoon weer schapen of wolf in schaapskleren zijn. Want in Ja, principe is het hetzelfde als de oude partij of als de huidige status quo. Als er zo snel al een bepaald financieel belang achter zit. En ik denk dat Curaçao daar waakzaam voor moet zijn. Pas op. Ik vind het soms een beetje schokkerend dat niemand het erover heeft. Dat het bestuursorgaan eigenlijk betekent dat wij veel minder autonomiteit hebben dan voor 10-10-10. Dus in zeker moment kunnen ze bij hoppie atras. Maar echt hoppie atras. Is esta nos responsabilidad mes. Paso, elke overheid is een reflectie van zijn bevolking. Hoe ja, je draait of keert, hebben wij mensen op plekken gezet waar ze niet op moeten horen. En hoe je draait of keert. En dat is niet alleen de overheid, dus het gobierno is not el problema, zo. Dan nos instanties in kunota trabajando. Ik was er, aan Tomamira, oproep die OM van iets van 20.000 gulden voor de tip van een roof van 600 kilo. Ja, dat kan niet. Dat na 2 jaar, je steelt niet zomaar 600 kilo. Hè? Dat is een opdracht, ja. daar heb je vrachtwagens bij nodig, daar heb je kruiwagens bij nodig. En toen bonopor bisam kun je een nota batasan. Of kun je nieuwe registratie naar nieuw camina vanaf Osaka. 7 kilo die cocaïne. Klopt, zie. Zie, Dus zie. ik denk dat dat een goed teken is dat er echt wat moet veranderen. Adomita spera que nós realizar que tapamos junto não está assim. Want als Curaçao doorgaat op deze manier, dan ja, komen we er Ok. niet. Guardami um rato assim aqui, de uma pergunta, não tinha aqui banda, na sua aqui. Vontade contra Lili, que me que conhecer de outra maneira, contra Lili, eu penso que jullie Curaçao bij banda Holanda mag die voten para eleição em Curaçao. Toen discussão que tinha op Anja acaba, tá algo quizás mesmo bij 11 no nível, discussão de Tweede Kamer e Staten de Curaçao. Eu penso, digo, Sì, mi temi. escutami? Sì. Ok. Sim. Eu penso bem, alguns de eleven a nível de Staten e também Tweede Kamer, conseguir Curaçao na Holanda mag die voten para Curaçao. Ja, si Yuri Corsao Povo die election Holanda, zou het andersom ook kunnen, maar ik denk wel dat je bepaalde regels nodig hebt. Hoe lang heb ik in Curaçao gewoond? Misschien daar iets mee. Want de Curaçaose gemeenschap in Nederland is in cijfers bijna even groot als de bevolking op Curaçao. Ja. Ja. Dus het zou veel meer invloed hebben, snap je? De 50.000 Curaçaoenaars op Curaçao die stemmen in Nederland met een bevolking van 17 miljoen, dat heeft veel minder impact dan andersom. Dus het zou ook kunnen betekenen dat je een eiland kan kapen zonder dat je er woont. Ok.
Me tinha algum estudante que não está seguindo nós, me que pede namba amanhã me inta, para não ter clavar, anto calego se não tem pergunta também para o inbox nós é pergunta não aqui, então se nós podemos tirar nota para amanhã me inta, nós conversar com o. E só ahora me que sigue conversar com o me está com um afspraak mas, então a mim também tem próxima entrevista mês aqui, 2 mais, ou está dividindo 3 meses mais para a noite, me também se contendo mesmo nós podemos conversar half uurtje aqui, então amanhã me inta 8:09 met de primeira bel na bokas. Até amanhã. Bom? Ok. Mais, Ai, ai. mais danke mesmo. Até amanhã. Tchau.